Als je nou onze tuin ziet, dan denk je dat er wel kippen zijn met minder ruimte. En dan loopt hier zo'n leuk klein zijdehoenkuikentje. Maar waar is dan de rest? Nou, die is op expeditie uitgegaan. Die is dus de tuin dus weer de tuin uitgelopen. En dan zitten er blijkbaar twee van die droppies hier zo. Ja, ik ga jullie zo terugsturen. En dan zitten er verdorie weer een paar hier. Dat is niet de bedoeling, hè, jongens. Oh, aan de overkant zie ik gelukkig nog wel die rooien lopen. Vanaf die kant kunnen ze gelukkig niet die sloot in. Maar hier loopt dus, ook groen, een sloot. Dus ik ga ze maar weer terughalen. Kom. Ze kunnen gewoon door het hek vloepen. Nou, ik hoop nog eventjes en dan past het niet meer. Kom, die kant op. Zo. Hupsakee. Jij ook. Kom, loop eens eventjes door. Zo. En dan loopt er hier, het is toch geen gezicht, zo'n klein kuik midden op straat. Het is maar goed dat we hier in de stad wonen, hè. Dan was je of gepikt of plat gereden. Zo, kijk, dan kunnen ze daar weer het gras op. Dan lopen er hier nog drie zwarte. Kom. Kom, jongens. Kom op, hup, hup. Zo, dan gaan ze tussendoor. Hier is er nog één. Kom eens hier. Ze zijn gelukkig heel tam, dus ik kan ze makkelijk pakken. Maar het is nou al de zoveelste keer dat ik ze daar weer buiten de tuin heb moeten weghalen. Zo, kijk eens. Lekker drinken. Even terug nu, dames en heren. Zaak dat ik niet zelf in de sloot ook ga. Kom op. Ja, daar loopt er eentje dus aan de andere kant. De rest is stront eigenwijs. Kom op. We hebben er inmiddels nog maar 7. Want het warme weer heeft toch een aantal slachtoffertjes geëist. Dat is wel een beetje sneu. Ook de Conchita. Kom op. En de spreidpoot. De mooie rode. Die hebben het dus niet gered. We hebben nog één rode over. Kom op, jongens. Naar huis. Kom op. Gaan we eten. Deze was mijn ook een van mijn favorieten. Samen met het spreidpotenkuikentje en de naakthals, die natuurlijk allebei dood zijn, wil ik wel eventjes groot hebben. Zo, dan zijn we weer bijna compleet. 1, 2, 3, 4, 5. Zo. Oh, daar loopt er nog eentje. Helemaal alleen bij het hek. Kom, huppakee. Naar je vrienden. Het is wel een dotje, dit. 1, 2. Oh, het konijn. Nou, dit is wat er nog over is. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En de konijnen. Dat is toch gezellig. Nou, ze zijn nu weer even hier. Ze moeten gewoon leren dat er hier veel lekkerdere dingen zijn dan aan de andere kant van het hek. Ze kunnen namelijk ook nog
meters die kant op. In plaats van daar naar buiten. Dus lekker mandje met lekkernijen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou, die redden het wel. Bij een grote groep. Loepies. Nou, als ze een beetje bij de club gaan horen, dan heb ik er goede hoop op dat ze binnen het hek blijven. En de kuikens slapen natuurlijk wel onder een dakje, want als het gaat regenen en ze zitten in zo'n bak, dan verdrinken ze. Dus die slapen gewoon lekker hier.